Ja, Kees, een 5-0 nederlaag bij Ajax. Een uitslag waar weinig op af te dingen viel, denk ik. Nee, dat klopt. Dus ze waren gewoon veel beter dan ons. En, ja, zo is het nou helemaal. 4-0 bij rust. Wat wordt op dat moment in de kleedkamer nog besproken? Ja, eigenlijk dat we niet op moeten opgeven. Dat we misschien nog proberen terug te komen. Maar ja, vooral niet dat het een nog grotere uitslag wordt. En, ja. Is het gek om te zeggen, als ik zeg de eerste 10 minuten van de wedstrijd, voetballen jullie eigenlijk nog wel aardig leuk mee? Nee, ze voelt het ook wel een beetje dat we er een paar keer redelijk uitkwamen. En dan is het zonde dat je zo'n goal weggeeft op, ik weet niet meer precies na hoeveel minuten het was, maar ja, dat is zonde. Ja, en dan zie je dat Ajax een ploeg is die maar een halve kans nodig heeft om dan uiteindelijk tot scoren te komen. Ja, ze is heel veel kwaliteit overal op het veld. En, als het loopt, dan zie je hoe snel het kan gaan, ook in de 16 meter, en ligt hij er zo in. Ja, Ajax is wat dat betreft gewoon vele maten te groot. Ja, eigenlijk wel. Ja. Tweede helft is het dan vooral de schade beperken. Dat is uiteindelijk gelukt. Ja, eentje bij kunnen scoren, zei hij. En als je met rust 4-0 de kleedkamer in gaat, dan valt ook al willen we het anders zien, is het niet 8-9, maar is het bij 5 gebleven. Hoe was het voor jou vandaag? Want je stond na vele weken eindelijk weer een keer in de basis. Ja, de laatste wedstrijd denk ik 2 maanden terug of zo. Dat merkte ik ook wel, dat het pittig was. Maar het is wel weer lekker om even 90 minuten in die benen te hebben. Ja, nu een week geen competitievoetbal. En dan breekt er een periode aan, een allesbeslissende periode zelfs. En daar moeten jullie echt voor gaan opladen. Nee, zeker. We moeten ons er absoluut goed op voorbereiden. En alles uit de kast halen om punten te gaan pakken. En ons naar minimaal plek 16 te voetballen. Ja, het wordt een heel lastig kwijt, denk ik. Maar opgeven, dat is er denk ik niet bij. Hè? Nee, dat zit er bij ons niet in.